Kijk, daar heb je er weer. Onze enige echte kritische toiletje, Wanda. Ze heeft haar roze handschoentjes weer aan, haar emmer gereed, lipjes gestift en is klaar voor de zoektocht naar het meest geweldige toilet van Nederland. Zet hem op, Wanda. We beginnen de dag bij Ada in Hello. Rotterdam. Zo, dat staat lekker vol, zeg. De kunst van weglaten is hier toch wat minder van toepassing. Wat hysterisch. Hoe kom je erop? Het was eerst een koeien-wc. Maar je weet het, de MKZ brak uit, dus die koeien moesten geruimd worden. Toen kwam mijn broertje met een Hello Kitty aan. Ja, en zo is het begonnen. Misschien een wat vage uitleg, zult u denken. Dat vinden wij ook, maar het resultaat mag er zijn. Dit is echt wat voor Wanda. Lekker roze. Maar dat schoonmaken, hè? Meid, als je hier schoon moet maken, dan ben je uren bezig. Oh, ik moet er niet aan denken. Al die friebeltjes en frabbeltjes en frubbeltjes schoonmaken. Verschrikkelijk. Leuk. Gelukkig vindt Wanda het leuk. En dat is natuurlijk gunstig voor de beoordeling van straks. Ja, dat spoelen, dat krijg ik niet voor mekaar. Maar hij is wel schoon. En je moet een toilet elke dag schoonmaken. Ja, zag je dat vingertje? Ja, want inderdaad, Wanda, je hebt gelijk. Elke dag even een natte lap door de pot is goed voor de hygiëne. En door naar Trace met haar trompettoilet. En Trace is gek op blazen. Zo! Zo, nou dat klinkt enthousiast, Wanda. Maar Trace, vertel ons even, wat is de vreugde van een trompet op je toilet? Nou, als ik op het toilet zit, dan oefen ik regelmatig. Ja, dat dus is, je speelt trompet? Ik speel trompet, ja. Ik durf het bijna niet te vragen, maar... Nou, vooruit dan. Nou, ik weet het niet, hoor. Ligt het hier aan de akoestiek of ben ik de enige die wat zuivere klanken heeft gemist? Wanda! Nou, laat dat blazen maar zitten. Blijf maar gewoon poetsen. Want ook het schoonhouden van de tegels is belangrijk op het toilet. En? Staat er nog een bekende op de kalender? Kijk eens aan. Nou, je bent duidelijk bezig met hele andere dingen. Blijf er eens een beetje bij. Kijk, dat is waar we van houden. Een heerlijk fris toilet. Nou, Wanda, neem maar afscheid van die trompet. En natuurlijk ook van Trace, want we gaan naar... Stefanie! Och jee, zo te zien is de rust op het toilet hier ook ver te zoeken. Ik zie heksen, heksen en nog eens heksen. Ja, ik ben gek op heksen. Ik heb altijd heksen getekend. Dus ik dacht, ik ga ze verzamelen. Nou, dat verzamelen is goed gelukt hoor, zo te zien. Wat een heksenketel. Hoe Wanda dit toilet beoordeelt, horen we straks. Nou, nog een tip. Als je naar luchtjes hebt, even... De vlam erin. Inderdaad, strijk een lucifer af in het toilet... en de nare luchtjes verdwijnen als sneeuw voor de zon. En hopelijk ook de boze geesten. Nou, ik weet niet of ik hier nou ontspannen kan zitten. Hier zit toch medegeen met samengeknepen billen op het toilet. Wanda, wil je nog iets kwijt? Is dat een bekende van je? Is mijn ex. Ach, zo te zien is ook Wanda inmiddels lichtelijk aangeslagen. Ja. En wordt het tijd om hier als de wiede weer gaat te vertrekken. Ja, wie wordt de winnaar van deze week? Wordt het kleine roze kamertje van Ada, de trompet op het toilet van Trace? Of het griezelige toilet van Stefanie? Winnaar nou? Is... Hello Kitty toilet. Ah, het roze kamertje van Ada, confetti. Nou ja, dag Wanda.